gisteravond? Oh nee, ik heb rauwmelkse rechts gedraaid en zou ik Franse geitenkaas gegeten. Oftewel, the ring of fire. Time! En in! Hebben we beeld, mensen? En in burnt, en in burnt. Je gaat trouwen met een fantastische man. Die op het moment dat deze foto gemaakt werd overigens nog maar 3 jaar oud was, maar dat terzijde.